Nadat bekend werd dat ex-president van Suriname Chandrika Persat, Chan Santokhi, was overleden, is wereldwijd met verdriet gereageerd op het overlijden van voormalig president Chandrika Persat Santokhi. Er kwamen vele reacties uit binnenland en buitenland. Mathura benadrukt dat Santokhi zijn tijd heeft gegeven aan Suriname in verschillende functies. Ze merkt op dat in de politiek niet iedereen tevreden kan worden. Veel mensen zijn nog in shock over zijn overlijden, wat een groot verlies is voor de politiek en Suriname. Door zijn dood komt er een plek vrij in de Nationale Assemblée. Johnny Cascio, nummer 18 op de kandidatenlijst, is de eerstvolgende opvolger, gevolgd door nummer 19, Shanti Udairachsing. Yogi, VHP-parlementariër Mahinder Yogi zegt dat de overleden partijvoorzitter en ex-president Chan Santokhi de lat hoog heeft gelegd binnen de VHP en een doorzetter was. Santokhi kreeg kritiek, ook van Yogi, in het belang van de organisatie. Zijn onverwachte dood is een zware klap. Yogi gelooft dat er genoeg mensen binnen de partij zijn die leiding kunnen geven. Hij was in een vergadering toen hij het nieuws hoorde en dacht aanvankelijk dat het nepnieuws was. OAS, de Organisatie van Amerikaanse Staten, OAS, heeft met verdriet gereageerd op het overlijden van voormalig president Chandrika Persat Santokhi. Hij wordt gezien als een toegewijde bestuurder en voorvechter van democratie en ontwikkeling in de regio. Santokhi heeft de economie van Suriname hersteld en het land weer internationaal gerespecteerd gemaakt. De OAS brengt condolences over aan zijn familie en het Surinaamse volk en wenst hem vrede. Marten Schalkwijk, voormalig ambassadeur onder het kabinet Santokhi-Brunswijk, beschrijft Santokhi als een gedreven leider die zich inzet voor zijn land en volk. Hij noemt Santokhi's harde werk, consensusgerichtheid en inzet voor de democratie opmerkelijk. Schalkwijk bewonderde hem al als minister van Justitie en Politie en benadrukt dat Santokhi's werktempo vaak is onderschat. Trinidad. De premier van Trinidad en Tobago, Kamla Persat-Bissessar, heeft met verdriet gereageerd op het overlijden van voormalig president Chandrika Persat Santokhi. Namens de regering en het volk van Trinidad en Tobago betuigde zij haar medeleven aan Suriname en de familie van Santokhi. Persat-Bissessar benadrukte de sterke banden tussen Trinidad en Tobago en Suriname en sprak de hoop uit dat Santokhi's familie troost vindt. Barbados. De premier van Barbados, Mia Mottley, heeft haar verdriet geuit over het overlijden van voormalig president Chan Santokhi. Zij zegt dat de Caribische regio een leider verliest die zich inspande voor samenwerking. Mottley sluit zich aan bij het Surinaamse volk en de Caribische gemeenschap in rouw. Ze herinnert zich hun constructieve samenwerking en hoe Santokhi een sterke relatie tussen Suriname en Barbados heeft bevorderd. Het laatste bericht dat ze van Santokhi ontving was een maand geleden als felicitatie na haar verkiezing. Mottley betuigt haar medeleven aan zijn familie en de Surinaamse gemeenschap. Guyana. De president van Guyana, Dr. Mohamed Irfaan Ali, reageerde verdrietig op het overlijden van voormalig president van Suriname, Chandrika Persat Santokhi. In een verklaring noemt hij Santokhi een stem van wijsheid en een dierbare vriend. Ali biedt zijn diepste medeleven aan Suriname en de nabestaanden. Santokhi was meer dan alleen een collega, hij was als een broeder. Ali benadrukt de sterke band tussen Guyana en Suriname en de gezamenlijke toekomstvisie. Hij verliest een vriend en vertrouweling met het overlijden van Santokhi en wenst zijn familie veel sterkte. Rob Jetten. Premier Rob Jetten van Nederland zei dat Santokhi veel heeft betekend voor zowel Suriname als Nederland. Tijdens zijn presidentschap 2020 tot 2025 verbeterde hij de relatie tussen beide landen. Direct na zijn aantreden zocht Santokhi contact met de Nederlandse regering. Vorig jaar verloor hij de verkiezingen van Jennifer Simons. Jetten bracht condolences over aan president Simons. Majesteiten Willem en Maxima. Ook koning Willem-Alexander en koningin Maxima hebben hun medeleven betuigd na het overlijden van oud-president Chandrika Persat Santokhi. Ze prijzen zijn inzet voor Suriname als president en minister van Justitie en Politie.
Het koningspaar herinnert zich warme ontmoetingen met Santokhi en wenst zijn familie veel sterkte toe. Diaspora USA. De Suriname Diaspora USA Organization betreurt het overlijden van voormalig president Chan Santokhi en biedt zijn familie en gemeenschap condolences aan. Het verlies wordt wereldwijd door de Surinaamse gemeenschap gevoeld. Santokhi had een lange carrière, begon als politieagent en werd president in 2020, waar hij zich inzette voor hervormingen en samenwerking. Hij wordt herinnerd om zijn morele overtuigingen en betrokkenheid bij de diaspora. De organisatie steunt de nabestaanden in deze moeilijke tijd. India. De Indiase premier Narendra Modi noemt zijn dood een groot verlies voor Suriname en de Indiase diaspora. In zijn condoleancebericht blikt Modi terug op zijn ontmoetingen met Santokhi en prijst zijn inzet voor Suriname en de versterking van de banden met India. Santokhi's bijzondere band met de Indiase cultuur wordt ook genoemd, zoals het afleggen van de eed in het Sanskriet. Modi betuigt zijn medeleven aan de familie en het Surinaamse volk en eindigt met Om Shanti, Curaçao. Politieke leiders in Curaçao hebben triest gereageerd op het overlijden van voormalig president Chan Santokhi. Premier Gilmar Pisas zei dat hij het nieuws met diepe droefheid heeft ontvangen en noemde Santokhi een toegewijde leider en persoonlijke vriend. Minister Shalton Hato sprak zijn steun uit aan de familie en de Surinaamse bevolking, terwijl minister van Financiën Charles Cooper zijn medeleven betuigde. Santokhi was president van Suriname van 2020 tot 2025. Dit is Nyunsu Fusranang, VHP uit de duisternis naar hoop. Ik ga geen enkele uitdaging uit de weg, zegt VHP-waarnemend voorzitter Glenn Oelers. Brunswijk laat coalitie opschrikken. VHP en ABOP gaan verder. De voorzitter van de Surinaamse politiebond, Revelino Eijk, ontkent dat hij een politieagent in bescherming neemt die momenteel onderwerp is van een zedenonderzoek. Trangarugi schrijft geschiedenis met uitverkochte show in Rotterdam. Zorgsector onderdrukt minister vraagt geduld voor toelagen en oplossingen. Regering stelt nationale rouw in op 6 en 7 april na overlijden oud-president Chan Santokhi. Weduwe Santokhi condoleert de Surinaamse gemeenschap met het heengaan van een grote zoon. Regering stort reguliere uitkeringen en keert extra 1000 Surinaamse dollar uit ter ondersteuning van burgers. Sozavo publiceert namenlijst spookambtenaren, krijgen laatste kans zich te melden. Asabina tribunaal instellen voor behandeling van alle vermeende corruptiegevallen ambtsdragers. De vooruitstrevende hervormingspartij VHP zegt in haar paasboodschap dat Pasen staat voor hoop, vernieuwing en rechtvaardigheid. De partij moedigt de Surinaamse samenleving aan om te geloven in recht en een betere toekomst, ondanks onzekerheid. Ze herinnert aan de opstanding van Jezus Christus op Pasen, die hoop bracht na zijn kruisiging. De VHP onderstreept dat Christus zich inzette voor liefde en rechtvaardigheid. Ook vandaag is er onrecht, maar de partij gelooft dat rechtvaardigheid zal zegevieren. De VHP hoopt dat Pasen het geloof versterkt en de samenleving verenigt. Glenn Oelers, die nooit de ambitie heeft gehad om president van Suriname te worden, staat open voor uitdagingen. Sinds het overlijden van Chan Santokhi is hij waarnemend voorzitter van de vooruitstrevende hervormingspartij VHP. De bestuursverkiezingen zijn gepland voor mei 2027, maar moeten voorafgaand beginnen met verkiezingen in de partijkernen. Oelers is beschikbaar voor de hoogste leiding van de partij, maar benadrukt dat het bestuur de uiteindelijke beslissing maakt. Oelers heeft bewust weinig media-aandacht gezocht, respecterend naar Santokhi. Hij gelooft dat de partij, nu met 42.000 leden, moet moderniseren. Er is een evaluatie geweest die aantoont dat veranderingen noodzakelijk zijn. Oelers wil een inclusieve partij voor alle etniciteiten en religies, ook al is er nog veel werk aan de winkel. ABOP-leider Ronnie Brunswijk zegt dat hij in 2015 door God is gestraft, omdat hij in 2010 de VHP heeft overgeslagen om met de NDP van Desi Bouterse samen te werken.
Hij heeft goede samenwerking met de VHP gehad van 2005 tot 2010, maar later werd hij door de NDP slecht behandeld. Tijdens de rouwzitting van ex-president Santokhi is Brunswijk dankbaar voor de goede afspraken en samenwerking tussen 2020 en 2025, ondanks soms ruzies. Onder Santokhi is er veel bereikt, zoals verlichting en water in het binnenland van Suriname. Brunswijk belooft dat de samenwerking tussen ABOP en VHP zal doorgaan, ongeacht de NDP. De voorzitter van de Surinaamse politiebond, Revelino Eijk, ontkent dat hij een politieagent beschermt die onderwerp is van een zedenonderzoek. Er is een politieagent tweede klasse buiten functie gesteld na een aangifte tegen hem. De korpschef heeft deze maatregel genomen voor het onderzoek. Signalementen dat de bond de agent zou beschermen, worden door Eijk weersproken. Hij zegt pas donderdag te hebben gehoord over de situatie en dat er geen directe informatie was van de korpsleiding. Een vrouw heeft aangifte gedaan tegen de agent, maar details blijven onbekend vanwege het lopende onderzoek. Trangarudji heeft een belangrijke mijlpaal bereikt met een uitverkochte show in het Zuidpleintheater in Rotterdam. Deze voorstelling was meer dan een optreden. Het was een goed georganiseerde totaalproductie met een sterke muzikale en visuele presentatie. Trangarudji's band is bekend om hun samenwerking en eigen stijl. Dit optreden is bijzonder omdat het voor het eerst sinds 1998 is dat een actieve Caseco-artiest op deze manier een theatermijlpaal bereikt. De zorgsector heeft te maken met verschillende problemen, zoals uitblijvende toelagen, personeelstekorten en gebrek aan voorzieningen. Minister André Mizikaba vraagt zorgwerkers om geduld terwijl gesprekken plaatsvinden over achterstallige overbruggingstoelagen. Deze zullen in één keer worden uitbetaald na goedkeuring. Personeel blijft vertrekken, mede door hoge woonlasten. Volgens de minister is het vertrek van verpleegkundigen een groot probleem. Er is ook een tekort aan rolstoelen in het academisch ziekenhuis Paramaribo. De regering werkt aan plannen voor verbetering van de zorg, waaronder uitbreiding van de spoedeisende hulp en nieuwe operatiekamers, en onderzoekt mogelijkheden voor een nieuwe loonstructuur. Het plan van NDP-minister André Mizikaba om buitenlandse zorgkrachten aan te trekken en goed te betalen, terwijl lokale verpleegkundigen en artsen klagen over lage salarissen en slechte omstandigheden, leidt tot grote kritiek. Activist Maisha Neus vraagt zich af waarom buitenlandse hulp eerder wordt beloond dan lokale zorgverleners. Mizikaba noemt het aantrekken van buitenlandse krachten een noodzakelijke tijdelijke maatregel door personeelstekort. Maar dit is veroorzaakt door jaren van slecht beleid. Zonder verbeteringen in salarissen en werkomstandigheden zal de uitstroom van lokaal personeel doorgaan. Seragatun Baxi, beter bekend als Tante Jetty, is vandaag 3 april 2026 op 85-jarige leeftijd overleden in het Maharshi Dayanand kinderhuis in Suriname. Ze vierde op 15 januari haar 85ste verjaardag en werd als baby opgevangen in het tehuis, waar ze 83 jaar verbleef. Ondanks dat ze doofstom was, paste ze zich goed aan en nam actief deel aan de activiteiten. De vereniging Arya Dewaker betuigt haar condolences aan allen die haar gekend hebben. De regering heeft 6 en 7 april 2026 uitgeroepen tot dagen van nationale rouw na het overlijden van oud-president Chan Santokhi op 30 maart 2026. De vlag moet halfstok hangen bij openbare gebouwen en schepen. Burgers en bedrijven worden opgeroepen dit voorbeeld te volgen. Media wordt gevraagd hun programmering aan te passen. In een sfeer van nationale rouw is donderdag het condoleanceregister voor oud-president Chandrika Persat Santokhi geopend in het presidentieel paleis. Hoogwaardigheidsbekleders, politici en burgers betuigden hun laatste eer aan hem. Nabestaanden, waaronder zijn echtgenoten en kinderen, ontvingen condolences van bezoekers. President Jennifer Siemens opende het eerbetoon door als eerste te tekenen.
gevolgd door verschillende regeringsleden en de vicepresident. Leden van de VHP-fractie en andere genodigden tekenden ook het register. Minister Marinus B. noemde het een diep verlies voor Suriname en benadrukte Santokhi's rol van 2020 tot 2025. De datum van de uitvaart is nog onbekend. Melissa Santokhi Sinacheri bedankt iedereen voor hun steun en condoleert Suriname met het overlijden van haar man, oud-president Chan Santokhi. Ik wil aan ieder bedanken die ons heeft bijgestaan. En ik wil Suriname condoleren het heen gaan van hun grote zoon. Dank jullie. Burgers en politieke leiders tekenen dagelijks het condoleansregister in het partijcentrum De Olifant, wat de brede impact van zijn overlijden toont. Voormalig assembleelid Henk Aviankoi beschrijft Santokhi als vriend en mentor die hem hielp groeien in de politiek. Hij was verrast door het overlijden, dat volgde op een recent gesprek. NPS-parlementariër Ivanildo Plein noemt het verlies een grote schok en prijzen Santokhi's maatschappelijke bijdrage. Plein wijst op zijn ontwikkeling van politieagent tot president en erkent dat leiders niet perfect kunnen zijn. Het ministerie van Financiën en Planning heeft bekendgemaakt dat de reguliere uitkeringen voor het sociaal programma Koopkrachtversterking, KKV maart 2026, AOV, mensen met een beperking en sociaal zwakke huishoudens zijn uitgevoerd. Op 1 april 2026 is $1000 uitgekeerd aan deze groepen als extra ondersteuning. De middelen zijn beschikbaar gesteld na het administratieve proces door de Centrale Bank van Suriname, CBVS. De regering Simons-Rusland benadrukt haar inzet om kwetsbare groepen te helpen en de koopkracht te verbeteren. Tijdens een overleg tussen president Jennifer Simons en de Suriname Seafood Association, SSA, stonden illegale visserij, exporteisen en een mogelijke EU-blacklisting centraal. SSA-voorzitter Udo Karg benadrukte het belang van de onafhankelijkheid van het Viskeringsinstituut voor de internationale export. Illegale visserij is een grote zorg, vooral nu Frankrijk een klacht heeft ingediend bij de EU. De sector roept op tot monitoring en controle, zoals een Vessel Monitoring System, VMS. De jaarlijkse exportwaarde bedraagt tussen 60 en 80 miljoen dollar, maar inkomsten nemen af door fiscale maatregelen. De visserijsector blijft belangrijk voor de Surinaamse economie. De herbenoeming van Anjulio Wolf als directeur van Casas is onlogisch en ondermijnt goed bestuur. Wolf, die in 2021 werd ontslagen vanwege ongeschiktheid en een onwerkbare situatie, wordt opnieuw aangesteld door president Jennifer Simons. De personeelsbond heeft zijn vertrouwen opgegeven. Hij is ook verwikkeld in rechtszaken tegen de organisatie en had een rol bij Vortex Aviation tijdens een drugsschandaal, wat vragen oproept over zijn beoordelingsvermogen. De regering lijkt loyaliteit te verkiezen boven integriteit, wat leidt tot een problematische situatie voor Casas. Het ministerie van Binnenlandse Zaken heeft ontdekt dat veel ambtenaren van SOSAVO zich niet hebben geregistreerd voor de verplichte landsdienarenregistratie, VLDR. Dit wordt gezien als plichtsverzuim volgens de gewijzigde personeelswet. Op 1 april is een lijst met 79 spookambtenaren gepubliceerd. Deze ambtenaren moeten zich persoonlijk registreren van 2 tot 16 april 2026, anders zal het ministerie maatregelen nemen. BEP-parlementariër Ronnie Asabina stelt voor dat de regering met een speciaal tribunaal komt vanwege de vele vermeende gevallen van corruptie binnen verschillende ministeries. Hij waarschuwt dat als er te veel gevallen zijn, het parlement zich alleen met deze beschuldigingen zal bezighouden, waardoor hun basistaken, zoals wetten maken en het volk vertegenwoordigen, worden overschaduwd. Hij noemt de Pan American kwestie als voorbeeld, waar oud-minister Riyad Noor Mohammed betrokken is. Asabina gaf dit voorstel eerder aan tijdens de begrotingsbehandeling, maar president Jennifer Simons was tegen het tribunaal.
Volgens de politicus had hij dit voorstel tijdens de laatst gehouden begrotingsbehandeling ook aangekaart in DNA. Echter zou president Jennifer Simons toen hebben aangegeven dat de regering niet te vinden is voor zo'n tribunaal. PL-fractieleider Bronto Somoharjo negeert de kritiek van econoom Winston Ramoutarsing. Die zegt dat de regering Simons Rusland in 9 maanden 700 miljoen Surinaamse dollar meer leende dan de regering Santokki Brunswijk tussen 2020 en 2024. Somoharjo beweert dat Ramoutarsing het IMF-rapport over de periode januari tot juni 2025 negeert, dat een ander beeld schetst van de leningen van de vorige regering. Ramoutarsing verwijst naar een rapport van het Bureau voor de Staatsschuld dat laat zien dat de staatsschuld toenam van 3,8 miljard naar 4,9 miljard US-dollar sinds het aantreden van de huidige regering. Hij noemt het argument van lagere rente een misleiding. Bevelhebber Werner Kiu Asen reikte de certificaten uit aan 16 sergeant-majoors van het Nationaal Leger, die hun opleiding aan het Instituut voor Defensieopleidingen, IDO, hebben afgerond. Deze opleiding begon op 21 oktober 2025 en duurde 5 maanden, met vakken zoals communicatie, strategisch denken, tactiek, management en leiderschap. De sergeant-majoors zijn belangrijke leiders binnen de krijgsmacht, die kennis en ervaring delen en andere militairen coachen. Kiu Asen benadrukte dat zij essentieel zijn voor de opbouw van het onderofficierskorps en dat hun rol steeds belangrijker wordt in een onzekere wereld. De uitbreiding maakt deel uit van een hervorming in het leger voor een sterkere hiërarchie. Voor mij is het een waar genoegen om hier te staan als bevelhebber, om stil te staan met u bij een bijzonder moment. Een moment van afronding, maar vooral van een nieuw begin. Met grote trots en oprechte waardering feliciteer ik u allen met het succesvol afronden van deze sergeant-majoropleiding. 16 nieuwe sergeant-majoor. 16 leiders die zich met de opgedane kennis zullen bewijzen met toewijding, discipline en doorzettingsvermogen. Dit vervult mij met immense blijdschap, want het is niet zomaar een groep afgestudeerden. Dit is een krachtige versterking van de ruggengraat van ons leger. Voor mij persoonlijk, maar ook voor de organisatie als geheel, markeert dit opnieuw een belangrijke mijlpaal. 4 jaar geleden hebben wij een duidelijke koers uitgezet. Een ambitie die voortkwam uit overtuiging en noodzaak. Het onderofficierskorps hebben wij verder moeten uitbouwen. In december vorig jaar hebben we officieel geïmplementeerd de structuur van stafadjudanten. En het zijn deze stafadjudanten die ervaren onderofficieren zijn, die op het beleidsmatige de commandanten met daad en raad ondersteunen. Dus ook die structuur van stafadjudanten hebben wij toegevoegd aan onze hiërarchie, zoals het internationaal norm is. En hiermee versterken wij het onderofficierskorps. We positioneren dat belangrijk korps als fundament van het leger. En vandaag zien we weer een ander resultaat van deze visie. Maar laat één ding duidelijk zijn. De rol van de onderofficier, en in het bijzonder van de sergeant-majoor, is vandaag belangrijker dan ooit tevoren. We leven in een tijd waarin veiligheid niet vanzelfsprekend is. Een wereld die voortdurend in beweging is. Dreigingen zijn complexer, onvoorspelbaarder en vaak onzichtbaar. In deze realiteit is innovatief denken geen keuze meer, maar het vereiste. Aanpassingsvermogen is geen extra kwaliteit, maar een basisvoorwaarde. En juist daar komt uw rol naar voren. Als sergeant-majoor staat u in het hart van de organisatie. Zoals wij het kennen, bent u de moeder van uw eenheid. U vertaalt beleid naar praktijk, u bewaakt standaarden, maar u weet ook wanneer flexibiliteit nodig is. U bent degene die mensen vormt, begeleidt en scherp houdt, zowel in voorbereiding als bij de inzet.
In de hedendaagse oorlogsvoering is technologie belangrijk, want mensen maken het verschil. En het zijn de onderofficieren zoals u die dat verschil dagelijks gaan moeten maken. Sterk leiderschap is in deze tijd geen luxe meer. Het is een absolute noodzaak. Uw leiderschap bepaalt de weerbaarheid, de samenhang en de effectiviteit van uw eenheden. Uw voorbeeldgedrag zet de toon. Uw beslissingen hebben directe impact. U bent niet alleen uitvoerders van opdrachten, u bent ook bouwers van vertrouwen. Dragers van de militaire cultuur en bewakers van professionaliteit. Onthoud het volgende. Leiderschap is geen positie. Het is gedrag. Het wordt zichtbaarder in de keuzes die u maakt. De standaarden en normen die u handhaaft. En de mensen die u vormt. Blijf investeren in uzelf. Blijf uw mensen ontwikkelen. En bovenaan blijf trouw aan de waarden die u hier hebben gebracht. Aan de 16 nieuwe sergeant-majoor zeg ik, wij vertrouwen op u. Wij rekenen op u en we zijn trots op u. Mijn dank gaat uit naar IDO voor het realiseren van deze visie, bij het uitbouwen van het onderofficierskorps, bij het wederom maken tot het onderofficierskorps tot de ruggengraat van het Nationaal Leger. Want zonder ruggengraat zouden we geen rechte rug kunnen houden in deze complexe wereld waarin we allemaal leven. Ik dank ook de directie die hier heeft bijgestaan om IDO te voorzien in alles dat men nodig had om deze sergeant-majoor competent te maken voor de taak waar ze heel binnenkort weer aan de slag zullen gaan. En ik heb er alle vertrouwen in dat met de kennis en vaardigheden die men hiervan ontwikkelt, men een nog grotere drive zal hebben daarbij het operationele. Ik feliciteer hierbij ook de familie. Het is ook eerder meegenomen in de felicitaties. Want zonder de steun van de familie zouden we niemand hier kunnen hebben met een gedachte op de organisatie. Het is deze ondersteuning die we thuis nodig hebben om moreel en ethisch natuurlijk op spoor te blijven. Ik wens nogmaals de geslaagde heel veel succes, wijsheid en gezondheid toe in de nieuwe positie. Leid met kracht en draag bij aan een sterkere, professioneler en toekomstig bestendige organisatie. Ik feliciteer u, uw familie, van harte met deze mijlpaal en in uw militaire loopbaan. Het intern onderzoek bij het Staatsziekenfonds in Suriname is afgerond volgens minister André Mizikaba. De SZF-directeur Rudrakant Umrao krijgt de mogelijkheid om zich te verweren, wat belangrijk is voor hoor en wederhoor. Umrao werd op non-actief gesteld vanwege beschuldigingen van het sluiten van arbeidscontracten met hoge bedragen en het oneigenlijk gebruik van bedrijfsmiddelen. Daarnaast werd hij beschuldigd van het aannemen van nieuwe werknemers buiten de voorgeschreven formaties. Mizikaba benadrukt dat het onderzoek zorgvuldig verloopt en dat de bevindingen later aan hem worden gerapporteerd. Capaciteitsproblemen zijn de grootste uitdaging voor de Rekenkamer van Suriname, vooral door een tekort aan personeel en huisvestingsproblemen, zegt voorzitter Shan Bundi. De Rekenkamer heeft haar jaarverslag over 2025 aan president Jennifer Siemens aangeboden, zoals wettelijk vereist. Uiterlijk 1 april moet er verslag worden uitgebracht over de onderzoeksresultaten van het voorgaande jaar, wat ook aan de regering en de voorzitter van de Nationale Assemblée wordt aangeboden. De Rekenkamer houdt toezicht op overheidsfinanciën, voert audits en onderzoekt mogelijke onrechtmatigheden, zoals recente gevallen van corruptie. De rapporten worden openbaar gemaakt op hun website. VHP-lid Dew Sharman meldt dat de bestuursverkiezingen van de VHP over een jaar zijn en dat er tijdig een opvolger wordt aangewezen. Momenteel is er geen paniek in de partij, omdat de focus ligt op de uitvaart van Chan Santokhi.
In ieder geval zijn de partijregels zodanig in elkaar gezet, zowel de statuten als het huishoudelijk reglement, dat er in is voorzien als er iemand komt te ontvallen of iemand uitlandig is, op welke wijze dan er ontstentenis ontstaat, dat de partij niet leidingloos wordt. Overigens, meneer Santokhi in zijn periode als president is regelmatig ook zeg maar niet in het partijcentrum geweest vanwege zijn verantwoordelijkheden als staatshoofd, uitlandig of waar dan ook. En altijd is het dan waargenomen geworden door meneer Oelers als eerste ondervoorzitter. Dus op dit moment is dat ook zo. Maar wat er verder zal gebeuren, dat moeten wij natuurlijk als top van de partij met elkaar gaan zitten. Ik weet ook dat er volgend jaar bestuursverkiezingen waren geproject. Dus dat is nog ver. Daarover moeten we nog de lijn gaan uitzetten. Dat moet gebeuren om de zoveel jaren. Dus er is geen paniek in de leiding. Er is geen jugu hier binnen. Alles gaat gestroomlijnd. Maar vooralsnog zijn we geconcentreerd op alles wat met de uitvaart van meneer Santokhi te maken heeft. En partijaangelegenheden en opvolging en bestuur. Dat is iets voor later, daar maken we ons niet druk over. Daar weten we ook mee om te gaan. En de partijregels hebben dat ook goed geregeld. In ieder geval, toen hij voorzitter werd, dat was ook al een hele poos geleden. En mijn handjes schudden en hij zei van, oh, je bent arts. We hebben doktoren nodig om die partij te genezen. Dat waren een beetje de eerste woorden. Ik heb natuurlijk een beetje gelachen. Hij zei van, ja, ik kom mijn bijdrage leveren en hopelijk kan ik een bijdrage leveren en mag ik een bijdrage leveren. Maar als iemand die je de ruimte ook gaf om te werken. Hij heeft een politieachtergrond, dus hij was ook iemand die bleef toetsen van doe je het werk wel, zoals toegezegd, zoals aangegeven. Dus wat dat betreft, ik heb nooit een slechte ervaring met hem gehad, altijd heel prettig. Maar strenge man, soms een beetje koppige man, maar dat mag, dat is op zich niet een probleem. Als leider van zo'n grote organisatie moet je natuurlijk soms ook heel streng op je streepjes gaan staan, dat je eisen stelt dat dingen gedaan worden. Ik bedoel, politiek is vrijwillig, maar niet vrijblijvend, begrijp je wel. Dus je moet serieus omgaan met die verantwoordelijkheid en dat is iets waar hij zeer op prijs stelde en daardoor erg gedisciplineerd in was. De fractieleider van Percaya Luhur, Bronto Somoharjo, vraagt zich af waarom zijn aanklacht anders is dan die van ex-collega Riyad Noor Mohamed. Tijdens een radioprogramma legt hij uit dat hij als verdachte is aangemerkt, terwijl Noor Mohamed dat niet is. Natuurlijk doet het je wel wat als mens en de mensen die om je heen staan, maar ik blijf rustig omdat ik echt geloof dat uiteindelijk de feiten doorslaggevend zullen zijn. Dan zie je in mijn zaak, en u kunt dat ons het beste uitleggen, en daarom heb ik ook mijn bodokupat afgezegd omdat ik uw mening wilde horen. Zie je in mijn zaak bijvoorbeeld dat ik gelijk als verdachte wordt aangemerkt en mijn gevangenneming gelijk wordt geëist. En in de zaak van Noor Mohamed juist niet. Daar wordt alleen gesteld genoeg tot schuld en geen gevangenneming. Dus daar zeggen ze eigenlijk, het parlement moet beslissen hoe we verder gaan. Maar in de case van Somoharjo zeggen ze, we hebben al besloten dat hij verdacht is, dus volg onze instructies. Dus ik ben benieuwd. Ik word beschuldigd voor het gebruiken van een vuilniswagen om vuil op te ruimen. Ik word beschuldigd dat ik de voorzitter van de partij beveiliging heb gegeven, onder andere. En van een aantal andere zaken iets minder licht, niet zo zwaar als $7 miljoen overmaken, criminele organisatie, maar dan weer. Deze beschuldigingen had ik allemaal kunnen weerleggen hier. Als ze mij maar hadden opgeroepen voor 5 minuten. Dus los van dat ze mij in gevangenneming en maar ze hebben me niet eens opgeroepen. Dus als ik had opgeroepen geworden als getuige, had ik dat allemaal kunnen weerleggen met bewijzen. Dus bijvoorbeeld over dat van, en dan ga ik niet te ver inwijden, want anders ga je straks het plezier weghalen bij die hoorzitting in het parlement. Het feit dat de voorzitter van PA beveiliging heeft gehad. Niet in de hoedanigheid als voorzitter van de PA, maar in de hoedanigheid als staatsadviseur. Als zij een beetje moeite hadden gedaan, wat ze misschien bewust of onbewust niet hebben gedaan, hadden ze de resolutie kunnen oppakken bij het kabinet van de president, die getekend is door de vorige president, waarin staat, staatsadviseur heeft recht op dezelfde emolumenten als een ministerpunt. En ik heb gezegd, ongeacht het advies van de onderzoekscommissie, ga ik voorstemmen voor de case Somoharjo. En ongeacht het advies van de onderzoekscommissie ga ik tegenstemmen in de staat van beschuldiging van de case Noor Mohamed.
De PL-fractie in de Nationale Assemblée, DNA, zal niet meewerken aan het in staat van beschuldiging stellen van VHP'er Riyad Nur Mohammed, aldus Bronto Somoharjo. DA91-voorzitter Angelique Del Castillo stelt dat Somoharjo hiermee steun van de oppositie zoekt om zelf buiten schot te blijven. Del Castillo wijst erop dat niet alleen Nur Mohammed op de lijst staat, maar ook Somoharjo. Zij merkt op dat als het strafrechtelijk onderzoek doorgaat, andere betrokkenen ook in beeld komen. Ze pleit ervoor om artikel 140 van de Grondwet van Suriname over de in staat van beschuldigingstelling van politieke ambtsdragers te schrappen.